Het gaat om zwiere criminelen die het vlecht gevaarlijk, radicaal of agressief binnen. Ze willen daar isoleren van de andere gevangenen en krijgen intensief tafersjoch. Wij vinden het risicovol als deze gedetineerden door het gebouw heen lopen. Zeker alleen door het gebouw heen lopen. Maar ook dat zij activiteiten doen waar ze heel veel andere gedetineerden uit de populatie tegen zullen komen. Dus vandaar dat we dat vooral organiseren op deze afdeling. En dat men dus eigenlijk het leven leidt op deze plek. De rondes van de detineerden verschillen net volle van de rest van de gevangenis. Wat opvalt is de metalen bestekset in elke cel. Sommige gedetineerden zullen we van vragen om na het eten bijvoorbeeld door het boeiluik het bestek aan ons terug te geven. Maar dat is lang niet voor iedereen nodig. De risico's verschillen van gedetineerde tot gedetineerde. En sommigen zit vooral het risico op een gijzeling, ontvluchting of voortgezet crimineel handelen. Anderen zijn in het directe contact agressief. Takkenbieken werden de eerste criminelen pleest. Uiteindelijk in de rondte van maximaal 12 gevangenen.